YouTube, mijn naam is Leon en ik heb voor jullie vandaag part 3 van de Strategy Guides voor Call of Duty, meer bepaald Black Ops 2. Het gaat meer specifieker gaan vanaf nu, meer gericht op Black Ops 2. Nu, waarover gaan we het hebben vandaag? Over Lethal en Tactical. Lethal, Grenade, Semtex, Combat Axe, Claymores, C4 en Bouncing Betties. Dat zijn de 6 die we hebben in de Lethal. In de Tactical, Concussions, Smoke, Sensor Grenade, Black Hat, Shock Charge, EMP Grenade, Flashbang, Trophy System en Tactical Insertions. Nu, wat ga ik jullie tonen vandaag? Het gaat over grenade ga ik overlopen, Semtex, Combat Axe, Bouncing Betty, C4 en Claymore. Ik kan allemaal specifiek proberen te overlopen met jullie. Oké, ik zie je zo dadelijk. Goed, beste mensen, ik ben hier terug. Wat heb ik hier nu geselecteerd? Op mijn class, dat is Lethal Grenades en Tactical Concussions. Dus, grenade, hoe gebruik je dat? Je kan het gewoon gooien. Dus gewoon gooien. Je kan hem ook koeken, ik wil dat ze zeggen. Dat is gewoon de granaat eventjes vasthouden. Dus dat de cursor pinkt en dan wegsmeten. Als je te laat bent natuurlijk, dan blaas je jezelf op. Zoals ik net heb gedaan. Dus vasthouden. En weggooien. Wat is het voordeel daarvan? Is dat de granaat veel rapperder ontploft. Uiteraard natuurlijk, omdat je hem zelf een tijdje vasthoudt. En dat je ook van dichterbij iemand kan raken daarmee. Nu, een concussion grenade, wat doet die? Die flasht, die vertraagt de speler, de tegenspeler. Die vertraagt zijn bewegingen. Dat doet een concussion grenade. Gewoon de beweging van de tegenspeler vertragen. Zie, bij mij begint het ook te vertragen. Ja, beste mensen, hier ben ik dan terug. Ik heb een andere setup genomen van Lethal en Tactical. Nu is het de Smoke Grenade en de Semtex. De Semtex die is een beetje hetzelfde als een gewone grenade. Maar die kleeft overal aan. Dus als je hem tegen het plafond smijt, gaat die kleven aan het plafond. Een grenade niet, een grenade gaat rollen. Dat is het enige verschil ertussen. De blast ratio is ook iets groter van een Semtex of van een grenade. Ja, dat is ook wel iets groter. Nu, smoke. Ga ik nu even gooien. Wat is dat? Rook, kijk, voilà, rook. Heel handig bij objective games. Zoals domination, search and destroy ofzo. Smijt een smoke grenade op de vlag. En je kan hem gerust met alle gemak capturen. Of bij search and destroy bij de bom ofzo. Nee, smijt even een smoke grenade. En je bent onzichtbaar zogezegd. Nu, de Semtex. Kan je dus ook blijven vasthouden. Kijk, ik heb hem vast. Kan je gewoon blijven vasthouden. Een keer je hem loslaat, gaat hij af. Voilà. Ja, hier ben ik dan terug met een nieuwe setup. De Sensor Grenade en de Tomahawk of Battle Axe, geloof ik dat hij nu noemt. Maar het is hetzelfde. Tomahawk is van een Black Ops 1. Noemt nu de Battle Axe. Komt dat zelfs ten neer. Nu de grenade. Grenade. De sensor. Wat doet die? Dus dat is gewoon een bal. Dat je gooit. Kijk. Die gaat af. Die zendt een signaal uit. En die ontploft. Wat gebeurt er als er hier enemies zouden zijn? Dan komen die op je minimap zoals een orbital V-set. Dat is hetgeen wat dat een radar doet. Of je kan hem gooien zo ver of dat je wilt. Paf, ja, paf. Nu, Tomahawk
is deze. Hup, hup, hup. Ik kan daarmee gooien. Hop, tegen de muur bijvoorbeeld. Ik kan hem altijd terug automatisch opnemen. Zolang als je er gewoon over loopt, dan neem je hem automatisch op. Ziet? Hop. Nu, wat is een beetje de truc? Om goed te kunnen spelen met de tomahawk is gewoon, je hebt je cursor, dus de vier puntjes in het midden van het scherm waar je zo wat je mee mikt. Dus wat is het truc? Je gebruikt dat eigenlijk om te mikken naar je vijand. Dus die komt zo af, die komt zo af. Direct gooien. Niet twijfelen, niet mikken, niet doen of zo, gewoon direct gooien. Gewoon als je een enemy ziet, komt bijvoorbeeld van hier enemy, ja, of direct gooien, niet nadenken, gewoon direct gooien, dat is de beste oplossing. Omdat je het eerste zegt, en dan begint het te bewegen van rechts naar links, van boven naar van onder, en dat gaat dan niet meer zo goed. Dus gewoon als je direct erop mikt, dus gewoon direct smijten, like of dat je zou schieten, in plaats van schieten, gewoon direct als je een enemy ziet, of op, en met een beetje geluk heb je hem mee. Wat nog? Wat is er nog? Iets dat je moet opletten voor tomahawk is dat je niet te laag smijt. Kijk, niet zo. Maar toch een beetje, eigenlijk een beetje hoger. Want wat doet de tomahawk? Hij zakt van hoogte. Kijk, ik smijt hem nu zo gezegd recht tegen de muur. Maar die gaat onder de muur. Begrijp je wat ik bedoel? Dus die zakt wat van hoogte. Dus daar moet je ook wel een klein beetje rekening mee houden. Zeker als het ver is. Als je heel ver bijvoorbeeld van het begin van de map naar de andere kant van de map wil gooien, zeker rekening houden met die hoogte dat hij zakt. Kijk, nu ga ik hem van boven op zijn hoofd hebben. Kijk, of juist onder zijn hoofd, of juist boven zijn hoofd. Dat wil ik dus zeggen met de tomahawk die een soort boogbeweging doet. Als ik nu gewoon de boven mik, hop, gaat hij eronder. Voilà. Daar moet je ook een klein beetje rekening mee houden. Ja, beste mensen, we zijn hier terug met de nieuwe Little and Tactical. Deze keer is het de EMP en de Bouncing Betty. Bouncing Betty, het meest vervloekte ding op Black Ops 2. Veel mensen weten niet hoe daar ze mee moeten omgaan, hoe ze moeten gebruiken en zo. Maar ik ga jullie dat straks uitleggen. Eerst iets meer over de EMP. Wat doet de EMP? Die schakelt alles uit. Van turrets, guardians, tactical insurgents, alles die elektronisch is. Het is eigenlijk een elektronische puls dat je uitwerkt. Nu, dus gewoon gooien zoals een flashbang, zoals een concussion grenade. Dus allemaal werkt allemaal op dezelfde manier. Nu, wat is het grootste voordeel van een EMP? Is dat je alle tacticals en allemaal in één keer kan destroyen. Maar je krijgt, als je een assist krijgt op een EMP, dan krijg je daar 50 punten voor. Als je een assist krijgt op een concussion grenade of een flashbang, dan krijg je maar 25 punten. Dus een EMP granaat doet praktisch hetzelfde als een concussion grenade. Maar je krijgt er wel, als je erdoor een assist krijgt, dan krijg je er wel 50 puntjes voor in plaats van 25. Dat is het enige verschil. En dat hij ook nog eventueel bouncing betties, claymores en zo, dat schakelt hij ook allemaal uit. Nu, de bouncing betty. De bouncing betty, dat is zo'n rond ding van zoiets. Ik ga hem niet tonen nu, want anders kan ik niet meer uitleggen dat je hem moet gebruiken. Nu, je gaat hem straks wel zien. Nu, hoe gebruik je dat? Niet zoals een claymore. Een claymore moet je, dat ga ik straks uitleggen hoe je die moet gebruiken, maar ik ga eerst de bouncing betty. De bouncing betty, zoals hier in die deur. Je wil bijvoorbeeld die deur securen. Dus vanaf dat er hier iemand binnenkomt, wil je het weten of wil je hem dood doen. Waar leg je je bouncing betty? De meeste mensen, dus dat hangt ook een beetje af van situatie tot situatie. Maar de meeste mensen die hier op Nuketown binnenkomen, die lopen direct naar de trap. Die willen altijd direct naar boven. Iedereen loopt hier altijd direct naar boven. 80% loopt naar boven. Dus wat doe je? Je legt je bouncing betty hier.
Dus de enemy komt afgelopen. Ik kan hem niet zien, ik kan hem niet zien. Het is maar als je van hier komt, dat je hem kan zien. En dan nog, er zijn heel veel mensen die er niet op letten op bouncing betties. Zoek niet. Het is wel echt zichtbaar, maar als je in het spel zit, ga je daar niet echt op letten. Dus die komen gewoon binnen. Paf, bouncing betty gaat af. Je gaat misschien geen kill krijgen, maar je gaat een waarschuwing krijgen. Op je scherm ga je je cursor, of dat je een assist krijgt. Komt het zelfs te neer. Dus je gaat het zien aan je cursor, dus je gaat weten, oh, mijn bouncing betty die lag daar. Nee, er komt iemand door de deur. Nu, op die manier, dus als de bouncing betty daar ligt, je legt uit het zicht. Dat proberen we nu bouncing betty toch iets wat uit het zicht te leggen. Ik heb ook al ondervonden, als je bouncing betty hier zou leggen, in het midden van de deur, dan heb je gegarandeerd een kill. Maar, natuurlijk, hij is gemakkelijk te destroyen. Hè. Als je er gewoon op schiet of een EMP grenade smijt, dan is die kapot. Nu, daarmee zeg ik, leg hem ietsjes meer aan de rechter of de linkerkant van een deur. Waardoor dat je toch voor 70% kans hebt, niet geen 100%, maar als je hem in de deur legt, dan heb je 100% kans dat hij afgaat en dat hij een kill krijgt ermee. Maar als je hem hier legt, dan gaat hij voor 70-80% een kill maken. Je mag eigenlijk nog ietsjes meer naar voren. Ja, daar, dat is perfect. Valt niet zo op, als je van hier komt, valt niet zo echt op. Want het is enkel maar dat groen die opvalt. Dus valt eigenlijk niet zo echt op. Paf, en ze zijn dood. Kan ik nog zeggen over Bouncing Betty? Ah, hoe dat je Bouncing Betty avoid of ontwijkt. Hoe dat je een Bouncing Betty ontwijkt, dat is heel simpel. Je hoort hem afgaan en je bukt gewoon. Op. Tactical button layout, gewoon op je rechter joystick duwen, oef, en u gaat zitten. U wordt niet gekild van de Bouncing Betty. U gaat misschien wel damage krijgen, maar u gaat niet gekild worden van de Bouncing Betty. Of helemaal gaan liggen. Natuurlijk, in een deurgat kan je natuurlijk niet gaan liggen. Niet? Dus als ik hier kom, ik hoor hem afgaan, ja, dan kan ik nog liggen. Maar als ik al eruit ben, gaat dat moeilijker gaan. Normaal. Ik zie het prongblok. Dus hier kan ik niet gaan liggen. Dus als ik gewoon op mijn hurk ga gaan zitten, dan gaat de bouncing betty mij zeker niet killen. Dus vanaf dat je een bouncing betty hoort, poef, naar beneden. Gewoon even op trainen en poef, naar beneden. Vanaf dat je iets hoort, poef, naar beneden. Dat komt automatisch een automatisme. Dus vanaf dat je iets hoort, oh, bouncing betty, poef, naar beneden. Dat komt een automatisme. Daarmee zeg ik ook, is ook een voordeel als je die button layout gebruikt. Als je die button layout, dat ik in de vorige video heb uitgelegd, gebruikt zoals ik hem instel, dan gaat dat echt wel vlug. Anders moet je iedere keer een knopje duwen en heb je grote kans dat je eraan bent. Oké, dat was het dus voor de Bouncing Betty. Ja, ik ben er terug, beste mensen. Nu heb ik dus de Chock Charge en de C4 bij mij. Chock Charge of Chicky Charge, ik wil dan te veel zeggen. Wat doet dat? Ik ga daarmee beginnen. Dus wat kan je daarmee doen? Je kan dat overal aanplakken. Overal, dat steekt overal in. Kijk, zoals op die manier. En hoe werkt dat? Dat zendt een elektronische puls uit, waardoor dat je geschokt wordt. Is een heel handige tool, echt waar, heel handig. Kan je overal gebruiken, overal. Er zijn veel mensen die hem gebruiken in combinatie met een Bouncing Betty en een Claymore. Persoonlijk doe ik dat niet, omdat je bijvoorbeeld, je weet nog van de vorige keer, mijn Bouncing Betty lag hier. Ik kan hier een Chock Charge hangen. Dus wat gebeurt er? Die vijand, oh, die weet van iets. Chock Charge en baf. Die is 100% zeker dat hij eraan is. 100%. Maar ik gebruik het niet in die combinatie. Waar kan je het bijvoorbeeld heel goed gebruiken? Het duurt wel een eentje voordat je hem kan werpen. Dat is een klein beetje een nadeel.
Maar ik denk dat ze dat speciaal gedaan hebben omdat het anders te overpowered zou zijn. Nu, je ziet bijvoorbeeld enemy afkomen. Hey, je gooit erop een chop charge en die loopt er gewoon in. Goed. Hij kan hem met gemak doen, zonder probleem. Nu, dan was het zo wat. De C4. Wat is een C4? Hop. Dan kan je gewoon gooien. Dat plakt ook overal aan. Het is een beetje een grote Semtex. Ik vergelijk dat altijd met een Semtex. Dat is een beetje een grote Semtex. Kun je echt overal aankleven. Is heel, heel handig. Zeer, zeer powerful. Zeer sterk, zeer sterk. Bijvoorbeeld op een vlag of zo. Gewoon. Je kan daar ook mee gooien. Als u hem omhoog gooit. Kijk. Boef. Dus heel handig voor objective games, hardpoint, noem maar op, domination, search and destroy. Het is echt wel heel, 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 heel handig in C4. Nog iets om hem te doen ontploffen. Ik kan hem op twee manieren doen ontploffen. Dus ik duw nu op R2 om hem te smijten. Als je nog een keer op R2 duwt, dan gaat hij ontploffen. Maar je kan ook gewoon twee keer op het vierkantje duwen. En dan ploft hij direct. Als je hem heel hoog gooit. En je bent heel vlug om hem twee keer op het vierkantje te duwen. Dan ploft hij in de lucht. Dus dat is wel een klein beetje opletten. De timing, een klein beetje. Het moet ook een beetje gewend worden om ermee te spelen. Want dat is echt waar. Als je daar goed mee bent. Dan own je daarmee. Dat is een echt heel goed ding die C4. C4 zit er al in, als ik me niet vergis, vanaf de eerste Modern Warfare. Of vanaf Modern Warfare 2 zeker, Modern Warfare 2 zeker. En vanaf dan, in iedere Call of Duty, was die aanwezig. Dus de C4, dat is eentje die gaat blijven, inzetten volgens mij. Ik zou niet weten waarom dat ze er hem niet meer zouden terug insteken. Dus dat was het zo'n beetje wat ik kon vertellen over de C4. Oké, beste mensen, op naar de volgende. Waar heb ik nu mee? Black Hat, als ik me niet vergis. Black Hat en een Claymore. Ik denk dat dat het zo noemt, Black Hat. Okay. Dat is gewoon een hacking device. Wat kan je daarmee hacken? Claymores, Bouncing Betty's, Chop Charts. Care package, je kan dan met vliegers naar beneden halen. En er is nu ook een nieuwe rage daarmee. Wat bedoelen we daarmee? Een nieuwe rage. Iets nieuws dan de mensen hebben uitgedacht. Bijvoorbeeld, ik lig hier op de grond en search and destroy. Ik heb zo'n chop charge vast. En het is net of als ik dood ben. Dat is een nieuwe rage blijkbaar. Iedereen doet dat in search and destroy. Nu, wat kan ik er nog van zeggen? Dat is een heel handig ding. Ik kan het wel maar één keer gebruiken. Het blijft er niet op. Dus je kan maar één hack doen, zo gezegd. Dus een Bouncing Betty, een Claymore of zo. Heel goed in combinatie met Engineer Class. Engineer Class bijvoorbeeld door de muren. Je kan wel niet door de muren hacken. Dat is wel een beetje een nadeel. Je moet hem echt wel zien en dan kan je wegdraaien. Dan mag je gerust wegdraaien, maar je moet hem even kunnen zien en dan kan je terug wegdraaien. Dat is geen enkel probleem, dat gaat gewoon doorlopen. Nu, de Claymore. Echt wel een van de minst gebruikte onder allemaal. Maar als je hem goed kan gebruiken, dan is hij echt wel heel, heel, heel goed en heel handig. Dus zeker bij Search and Destroy is hij heel, heel handig. Maar ik ga je tonen hoe je hem moet gebruiken. Nu, de meeste mensen die hem gebruiken, die gaan hem zo plaatsen. Die gaan een Claymore plaatsen, zo. Hop. Voilà. Dat valt op, he. Twee rode lichtjes en zo'n bakje in de middel, dat valt op. Dat valt veel meer op of een Bouncing Betty. Nu, hoe werkt een Claymore? Een Claymore werkt, je hebt die twee lasers. Dus als één van die twee lasers door een enemy wordt geraakt, dan gaat die Claymore, dat bakje hier zo gezegd, wat er C4 in zit, dan gaat die af. Dus wat moet je in feite doen? Als je die deur hier wilt securen, dan moet je Claymore hier zetten. Zie je de stralen van de Claymore? De ene straal gaat naar de deur en de andere straal gaat zo.
Dat is dus een heel goede geplaatste claymore. Dus wat gebeurt, ik kan dat dus praktisch niet zien. Of het is dat rode licht. Hier in Black Ops 2 kan je ze heel goed zien. En Modern Warfare 3 kost je die lasers praktisch niet zien. En daar was hij echt wel overpowered, vond ik persoonlijk. Nu, dus wat gebeurt er? Er komt een enemy binnen, paf. En je gaat direct af. Nu, als je hem iets dichter plaatst. Als je hem bijvoorbeeld iets dichter plaatst. Zo. Nee, nog iets dichter. Als je hem nog iets dichter plaatst. Ja, zo. Als je hem zo plaatst. Als je nog iets dichter plaatst, dan gaat hij vanaf de eerste aanraking, dus met de eerste straal, gaat hij al direct af. Dus vanaf dat een enemy één stap, of dan ook maar, ja, dan ook maar één stap binnen zet, dan gaat die claymore direct af. Dan heb je zeker en vast een kill. 100% zeker dat je op die manier een kill haalt. Claymores is ook een beetje zelfs als bouncing betty. Probeer een beetje weg te steken achter een deur, zoals ik hier toon. Achter een deur, bijvoorbeeld hier, als je hem hier wilt securen, dan zet je die claymore zo. Pof, in de hoek. Zie je? Op die manier. Valt niet echt op, je komt dan hier en dan hier en iedereen loopt door, of ze lopen gewoon rechtdoor. Als ze hier lopen, dan gaat de claymore af. Als ze hier lopen, geel tegen de leuning, dan gaat hij niet afgaan. Maar als ze hier lopen, gegarandeerd gaat hij af. Je gaat misschien geen kill hebben, maar je gaat terugzien op je hitmarker en ga je gealarmeerd worden. Nu, wat is bijvoorbeeld in een hoek of zo? Wat is een goede plaats om hier bijvoorbeeld hier dat groot gat te securen? Is gewoon een claymore proberen in een hoek te staan en een claymore in een hoek zogezegd van 90 graden plaatsen. Hop, op die manier. Hier, zo naar daar. Dat is eigenlijk, die twee lasers geven aan de blast radius dat hij heeft. Dus de weg dat hij neemt om te ontploffen. Nu nog een heel kleine tip. En een heel handige tip. Ik gebruik dat praktisch. Als ik met claymore speel, gebruik ik dat heel veel. En ik zet die op een voertuig. Of aan een voertuig. Dus wat gebeurt er? Ik zet bijvoorbeeld de claymore hier. Aan die auto. Dus wat gebeurt er? Komt iedereen af van en je wilt doorlopen. De claymore gaat af. Die claymore ontploft, maar die auto ontploft ook. Dus gegarandeerd een kill. Als ze hier loopt, gaat die ook af. Maar je is ook gegarandeerd 100% dood door de blast van de auto. Dus ik kan hem ook een beetje misbruiken. Maar het is niet echt misbruiken. Het is een goede truc om er goede vele kills mee te halen. Als je hem dicht bij een auto zet, valt niet zo goed op. Maar zet hem dan meestal zo, op die manier. Zie je? Valt echt niet op. Er is echt wel niemand die daar echt goed op gaat opletten. Of het is een search and destroy. Paf, en hij gaat af. En gegarandeerd heb je een kill. Gegarandeerd, 100% zeker heb je een kill. Er was nog een klein beetje over de claymore. Goed, beste mensen, dat was het weer. We gaan op naar de volgende. Hallo, beste mensen, ik ben hier terug. Ik ga jullie de volgende drie niet tonen van de Tacticals. Waarom niet? Omdat anders de video gaat veel te lang worden, gaat veel te uitgebreid worden. Maar ik ga het je gewoon vertellen. Een flashbang is een beetje, werkt op dezelfde manier als een concussion grenade, maar het verblindt de vijand. Concussion grenade vertraagt de vijand, zoals ik al gezegd heb. Dat is het enige verschil. Trophy system. Die zat er ook in Modern Warfare 3 zat hij er ook in. Dus wat is dat? Het destroyed al de Predator missiles in een straal van 10 meters. Predator missiles, RPG's en zo. Als je dat op een objective zet of in een gebied dat je wilt verdedigen of zo, dan heb je geen kans om geraakt te worden door een RPG. Tactical Insurgents. Wat is Tactical Insurgents? Je wilt op een bepaalde plaats op de map terug spawnen. Dan gebruik je Tactical Insurgents.
Geeft dat een. Ik weet eigenlijk niet waarom dat ze dat erin steken. Het heeft geen enkel nut. Het draagt er zeker niet bij tot een betere gameplay. Het enige wat dat voordeel daarvan hebt, pardon, is dat je echt wel niet te ver moet lopen. Nu, bij Call of Duty zijn de mappen niet zo immens groot, toch niet als je het vergelijkt met Battlefield, dat de tactical insertion wel zou handig zijn. Waarvoor wordt het nog gebruikt? Tactical insertions om te boosten. We gaan er geen doekjes om winnen, beste mensen. Het wordt echt wel gebruikt om te boosten. Dat is iets waar dat ik vind dat ze er al jaren moeten uithalen bij Call of Duty. Ze snappen het nog altijd niet. Waarom dat er nog in zit. Maar enfin, dat doet er nu niet toe. Nu, ik denk dat ik alles overlopen heb. Ik heb de belangrijkste dingen heb ik u getoogd. Heb ik u getoond? Excuseer, heb ik u getoond? Nu, zijn er nog vragen? Geen probleem, zet het in de comments. En vergeet niet te liken. Nu, mijn naam is Leon en ik ben ermee weg. Ciao guys, peace.